Dames en heren, Live hier vanuit RTV NOF Studio 21. Addio amore, addio, jij moet niet huilen. Want eens zal de zon voor ons voor altijd gaan schijnen. Dit afscheid dat is maar voor even, dus drogen je tranen. Addio amore, addio, ik kom terug. 14 dagen met jou was een groot feest. Hoi Thea. Goedenavond. Goedenavond. Hey, jij hebt een hobby. Ja, Mag ik het zo noemen, een hobby? jawel, ik zit op zwemmen. Ja, en hoe vaak doe je dat per week? 1 keer in de week. En soms gaan we naar een wedstrijd zwemmen. En wat is je favoriete slag? Rugkrol. Rugkrol, daar ben je de beste in, Ja. blijkbaar. Nou, ik ben met 25 meter begonnen en later doen we nou 50. 50 meter. Ja. En ben je dan heel snel of zeg je van nou, het kan nog wel iets beter? Nou, het kan soms ook nog wel eens iets beter. Ik ben Alex, de piraat, en ik kondig het volgende plaatje aan. Dat is Bloed, Zweet en Tranen van André Hazes.